Hallo, ik wil jullie graag de kerstkaart laten zien die mijn leerlingen bij de jonge onderzoekers bij de donderdagavond hebben gemaakt. En het is een programma. Ik heb de letters groot gezet met Jasper, Jesper, Oliver. Ik heb een stukje gedaan aan Sepp. Hebben hier aan gewerkt en ze hebben allemaal hier in de setup wat dingen toegevoegd. En hier zijn de functies van hun. Jesper heeft hier wat gedaan. Sepp, hier hop, for loop. Jasper, die heeft iets laten bewegen, of je zult wel zien wat dat doet. Kyriel, die heeft een ingewikkelde tekening gemaakt. Nou, ik heb een R laten draaien en het woord fijne kerst erop gezet. En Oliver heeft iets laten bewegen. Nou, zullen we hem even laten zien? Ik klik even dit weg. Nou, wat we zien is. Nou, dit is het stukje van. En nu horen we ook de muziek. En de muziek ga ik nu uitzetten. Maar dat komt van Oliver. Ik zet de muziek even uit. Oliver vond deze muziek heel mooi. Nou, dat is prima. Maar ik doe hem nu weer uit. Nou, wat je ziet is linksboven. Deze is van Oliver. Dit is een kerstman. Die keer bewegen. Nou, en dan gaan we hier over de kerstboom van Kyriel. Dan hebben we hier. Het verkleurende vlak van Jasper. Nou, deze R hier, die is van mij. Is niet zo spannend. Deze bubbels, die zijn van Sepp. Die we bewegen random en blijven min of meer in het vakje. En hier van Jasper een kerstmededeling. Nou, dit was de kerstkaart van de jonge onderzoekers, de donderdagavondclub van 2018. En ik wens je een hele fijne dag. Houdoe!